Strekt de spieren naar een zacht vermogen en blundert volop de dinsdag in met een blik op oneindige kringlopen. De jacht is een samenraapsel van langgerekte gestreepte tonussen die de strijd aangaan met de kort gebundelde. Al wat er dan aan dient als trofee is lucht en restant van gierende spierenact. Nu alleen nog mijn paard opzadelen en afstoppen.